die twee gaten ben ik bezig omdat hij daar uitkomt en dan weer naar binnen toe. Dat wordt dan de langste en de hoogste glijbaan ter wereld. Ja, rollen, hoe gaat dat eruit zien? Rollen glijbaan. Allemaal rolletjes, er zit een autootje op. Je gaat met een lift naar boven toe, je wordt uit de lift gedrukt. En dan ga je met de rollenbaan door de kathedraal en dan kom je weer beneden terecht. Door deze oude afvalverbrandingsoven glijden straks de bezoekers van Speelstad Rotterdam over een parcours van zo'n 600 meter naar beneden. Ondernemer Van der Most houdt wel van eigenzinnige en grootse plannen. Ik kijk gewoon naar de ruimte waar ik heb en dan kan ik zeggen, die attractie kan er staan. Iemand, normaal een pretpark denkt andersom, die zegt, die attractie komt en daar bouw ik gebouwen mee in. Maar ik doe andersom, ik zeg, ik heb een gebouw en daar moet de attractie in passen. Het is gewoon anders denken. Om van deze afgeschreven afvalcentrale een heus pretpark te maken, moet nog veel gebeuren. De bedoeling is een hele complete dek, een zwevende dek, klaar te maken van 1,5 hectare. Dat moet dit jaar klaar zijn. Volgend jaar gaan we dan de kathedraal ombouwen van binnen en de attracties op het buitendek zetten. Dat is eigenlijk de bedoeling. Volgens planning gaat Speelstad Rotterdam in het voorjaar van 2017 open. Dan moet Van der Most wel de vaart erin houden en niet te veel oponthoud oplopen door de regels van de gemeente Rotterdam. Maar dan moet je een nieuw rapport laten maken, moet je een bureau. Allemaal bureaucratie, ja, het vertraagt allemaal. Want zulke dingen kom je tegen natuurlijk, ja, en dan moet je overwinnen. En dan denk je wel eens, jongens, is het apart. Maar ja. Uiteindelijk, wie trekt er aan het langste eind? Nou ja, en dat vind ik mooi van de gemeente, die gaat er dieper in duiken. Die zeggen ook, die ambtenaren, het is belachelijk dat het gebeurt. Want we gaan even goed kijken of we er onderuit kunnen komen. Van der Most is en blijft een optimistisch mens. En dat komt dus allemaal wel goed. We zien het vanzelf wel. Hoe meer schrikken krijgen, hoe mooier het wordt.